De toeristische sector in Friesland had 3 topweken achter de rug. Campings en hotels wienen met het mooie waar voor 80 tot 90% vol. Alleen nog Ljouwert bleef flink efter. Maar het hitte simmerwaar zie je toeristen minder gauw de stad op. De goede bezetting van no budget net dat het minder voorseizoen heel compenseren wordt. Rederij Doeksens koot het inkrimpen van de veerbootentjensten naar Vlieland en Skilge maar een mannen op naar 1 november. Er komt eerst een soort van mediator om te zien of er ruimte is om oren oplossings te vinden. De eilandgemeentes gaan nou het kwad pleit dat ze onspant hierna ek opscoot. De snitsweek is dit hier nevens de politie restig verroen. Er binnen geen coma-soepers van stritten hellen in zinstelling ta oren jaren. De tendens is ook dat stappers zelfs drank meenemen en minder op terrassen en in de horeca zitten. Nevens de horeca-ondernemers in Snits is dat een probleem en bedreiging voor de snitswieken. De spoorverbinding tussen de Rijnstad en het noorden moet volle beter. Dat vindt de werkgroep Spoor in Friesland. Ze riet er tussen Ljouwert en Zwolle in Intercity en in een stoptrein. Wils tussen Grains en Zwolle 2 keer ze volle treinen rieden. Ek zo'n trein hudden rieden moeten kennen in Friesland. Joen en vannacht is het helder en rustig waar, maar net volle wien. Er ontstaan mistbanken en nevel en de temperatuur zakken tot 9 tot 14 graden. Morgen geregeld wij zinnen, maar ik kans op een buiken. De temperatuur luidt om de 21 graden heen bij een vrij krachtige westen- en zuidwestenwind.